kunstroute in ons schilderachtige Broek in Waterland is eigenlijk een must. Kunstenaars openen hun ateliers. Dan kun je kijken naar de schilderijen, keramiek, objecten en zelfs sieraden. Maar door de coronacrisis blijven de deuren van de ateliers gesloten. Maar daar is een creatieve oplossing voor verzonnen. En Judith Dubois weet daar alles vanaf. Leuk je te ontmoeten. Op een gekke manier. Maar goed, het is niet anders. Heel even de Broeker kunstroute. Wat is dat precies? Dat is een kunstroute die in het dorp hier in Broek en Waterland is om de 2 jaar. Dat is de biennale van Broek en Waterland. En dan kan je de meeste kunstenaars er zijn best wel veel kunstenaars die hier zitten. En die stellen hun woning of atelier dan open. En dan kan je gewoon langslopen, echt letterlijk een route. En dan kan je aanbellen. En naar binnen kijken hoe iemand werkt. Ja. En Broek en Waterland is niet zo'n heel groot dorp. Hoeveel kunstenaars zitten hier dan ongeveer? Nou, bij andere jaren deden er wel 40 kunstenaars mee. Echt waar? Ja, en deze route ook zouden er 34 kunstenaars meedoen. We hadden het al helemaal in kannen en kruiken, de hele route. En toen in één keer, net als bij iedereen, als donderslag bij heldere hemel kwam de corona om de hoek kijken. En toen was het van, gaat niet door. Ja, en dus toen dachten we, nou, in plaats van dat de kunst, je kan niet naar de kunst toe. Dus zorgen wij dat de kunst naar de mensen toe komt. En toen dachten we, dan maken we een virtuele route. En hebben een programmaatje ontdekt waar je dan echt virtueel door het dorp heen kan lopen. En dan aanklikken op verschillende locaties. En dan zie je daar informatie over de kunstenaar. En foto's, een aantal foto's van het werk of filmpjes. En dan, en je kan natuurlijk een afspraak maken, 1 op 1. Ik bedoel, als grote massa mensen kan je niet langs. Nee, dan red je het niet op de 1,5 meter. Maar je kunt dus wel een afspraak maken en zeggen van, joh, ik zou graag vanmiddag om 2 uur even willen kunnen komen kijken. Dan is die mogelijk. Ja, dan maak je gewoon een afspraak met de kunstenaar. En dan kan je 1 op 1 langskomen. En als je zegt van, goh, dat werk vind ik heel mooi. Ik wil het graag zien in het echt. Nu ben ik even hier. Misschien kun je mij straks even de virtuele tour laten zien en mij even rondleiden. Ja. Maar kan ik dan nu heel even een paar dingen van jou hier bekijken binnen? Ja? Dan kom ik even naar binnen. Ja. Alles wat ik hier nu zie, dat staat straks ook in de virtuele tour. Ja, vooral mijn laatste serie. Ik ben nu bezig met een serie schilderijen gemaakt van zand en aarde en steentjes en schelpjes alleen uit Nederland. Oh ja? En daarvan maak ik dan Rembrandts. Dus eigenlijk gewoon alleen de kleuren uit Nederland en dan met natuurlijke lijm die Rembrandt destijds ook gebruikte. Dus ik ben eigenlijk een beetje, ik noem het ook Rembrandt herrijst uit Nederlandse aarde. Hey, en de materialen die je gebruikt, komen die ook veel uit Broek en Waterland, of niet? En veel, ja. De zwarte aarde die je ziet. Zie je van de polder. En daarin liggen dan van die hele mooie stukjes mossel. Watermossel. Ja, het is prachtig. Waanzinnige reflexen. Dus dat zijn echt enorme schelpen. Ja. Ja, Judith, dit is Google Earth en hier begint dus, ik zie gewoon een hoogtefoto van Broek en Waterland. Ja. En dan? Je klikt via de website, kun je een link aanklikken en die link die gaat rechtstreeks naar Google Earth. En dan zoom je gewoon meteen in op Broek en Waterland. Ja, dan zie ik wel allemaal van die pijltjes, kleurtjes staan. En dat zijn alle locaties en dat zijn er nu 24. 24 kunstenaars die op verschillende locaties meedoen. En elke locatie heeft een apart pijltje. Dus, en de kleuren corresponderen ook weer met de discipline. En, als je dan, ik zie daar Kebo, dat is de centrale expositie. Die hadden we al gepland, ook fysiek, om die in de Kebo, voormalige Kebo te houden. En daar zou dan 1 werk van elke kunstenaar hangen, zodat je ook meteen even kan zien van, god, dat vind ik leuk. Ja. Als je niet de tijd hebt om bij iedereen langs te gaan. En dat is nu eigenlijk hetzelfde. Dus je gaat bij de Kebo en daar staat dan ook het verhaal van ons, omarm de kunst. En doe een virtuele route. En dan kan je op die centrale locatie kan je meteen 1 foto van ieders werk. Van elke kunstenaar. En als je enthousiast wordt van de vele Broeker kunstenaars, dan kun je ook een afspraak maken.
Zo ging ik even kijken bij Ezra Coupeur. Ezra, het is dus een virtuele tour die het wordt. Ja. Maar dus mensen kunnen wel een afspraak maken om dan ook echt het van dichtbij te bekijken, hè? Ja. Zoals ik doe. Ja. Ja, dat kan. Ja. En ja, ze kunnen hier langskomen. Ik heb ook een werkruimte. Ja. Kunnen ze daar ook komen. Dus dat heb ik ooit gemaakt met naakschilderen. Ja. Verder is eigenlijk alles heel intuïtief. Ja. Gewoon... Maar je maakt verschillende dingen. Ja, ik ben afgestudeerd met... Ja, ik heb fashion design gestudeerd en ik ben afgestudeerd met een collectie wat gecombineerd was met installaties. Van welke van deze werken ben je nou het meest trots op? Nou, ik denk wel die naaktschildertekeningen. Ja. Want het moet gewoon heel snel op papier. Dat is de opdracht dat je dan binnen 20 minuten iets moet maken of zo? Ja, iemand zit voor je, een model, en dat moet dan binnen 20 minuten. Ja, en Dan heel zit veel er- kleurgebruik ook, hè? Ja. Ja. Fantastisch dat we even konden kijken zo snel, Ezra. En Ja. ik ga maar even verder kijken wat je allemaal nog meer hebt gemaakt. Dankjewel. Goed.